Eergisteren zou ik mijn vriendin ophalen. Toen bleek mijn auto niet te starten, want hij was al, nou ja, het is voor 6 dagen stilgestaan, zat onder het ijs. Dus dat werkt natuurlijk voor geen meter, blijkbaar. Bart is er ook bij, we gaan eens proberen om vandaag mijn BMW wel te starten. Ja, het is een beetje een oude BMW, 98, 5 serie, 2 liter, 6 cilinder. En hij is te koop. En hij is te koop natuurlijk, uiteraard. We komen uit de Waarden, dus alles is te koop in principe. Hier stak ik 2 dagen geleden ook een beetje die sleutel omdraaien en er gebeurt nog geen donder. We gaan het nu gewoon weer proberen, daar gaat hij. Gas. Nou, dit klinkt niet al te best. Je staat net erop. Ja, hier is het bijna, had ik het idee. Nee jongen, nee joh. Niks er bijna, het ding start gewoon niet. Je moet even wat deo in de lucht in laten spuiten. Ja, tuurlijk. Ik ben vaak niet echt heel erg toegankelijk voor zulke soort grappen op zulke momenten. Het is ook niet of dat hij überhaupt iets gaat doen of zo. Ja, kijk, normaal met een auto als je kun je hem aantrekken natuurlijk. Hè? Dan zet je hem in de versnelling en dan kun je hem wel aanduwen of in ieder geval aantrekken met een andere auto, denk ik. Maar dat gaat met de automaat volgens mij helemaal niet. Nou, dat is mooi, kut. Dan gaan we naar binnen toe, dan ga ik wel even bellen met de ANWB. ANWB Alarmcentrale. Goedemorgen, u spreekt met Eduard Rekker. Wat is er aan de hand? Start u niet? Of Nee, hij start niet. wat hoort u bij het starten? Slaat u niet aan? Hij slaat niet aan. Dan het lidmaatschap. U heeft Europa instap, dat moet worden Europa standaard. De kosten zijn op het moment dat u ook hulp nodig heeft, zoals nu, €195. Het is 145 voor het lidmaatschap en €50 voor rijkosten van de wegenwacht. Ja. Omdat u hulp vraagt op het moment dat u daar niet voor verzekerd bent. Maar u heeft een betaling gedaan voor dit jaar al. Ja. Van het lidmaatschap zoals het was. En die 2 bedragen, die worden met elkaar verrekend. Nou ja, die auto die moet het doen, dus doet u maar. Ja, oké. Dan komen we dus naar de Grote Kerkstraat toe. Probeer het tussen nu en een uur daar te zijn, meneer Rekker. Super. Je rijdt een mooie auto. Ja, dat is zeker, hè? Dat is wel een stuur naar. Ja, ja, jij zit wel goed. Waar had je het over? Weekend. Ja, weet ik wel. Die jaren ingeschreven. Ja, klopt ja. Bel je Dirk maar. Dirk? Ja, Welke Dirk? Burger maar. Dirk in Door hier door. Oh. De bougie. De bougie die is... Nou, dus net, ik zal even zien dat er oud is. Is het nu beslist net? Nee. Ik zou zeggen dat het precies is. Ik zei net dat dit de hoofdoorzaak is. Ken wij als toen no, fjouwen naar size. Sorry, ik zeg het fjouwen, hè? Iedere auto fjouwen. Size nou precies pakt. En ik denk, nee, hij had dan nog vieze verder precies, want de inspuiting doog naar. Het temperatuur doog. Maar in wezen, ja, dit mag je uitsluiten. Want dit, ik zie nou wel slecht, precies. En dan zit het hier onder het hekje. Waarom zit er ook hier onder het hekje? Nou, zullen we kijken wat hij nu wel doet. De bougies waren heel erg smerig, want de auto was natuurlijk, maar die was verzopen. Ja, Kenny? Ja. Ja? Stel dat er een oever staat, en dat doet het misschien, maar de startmotor direct steken. Ja. Hou maar op. Wat is met het voertuig aan de hand? Hij motor loopt niet, hij is verzopen, ik krijg hem niet in de praat. Het is een automaat, moet ik er wel even bij. Het is een automaat met achterwielaandrijving. Dus hij kan eigenlijk niet op de lepel. Of dan moet hij achterstevoren op de lepel, maar dat moet Theo zelf even beslissen. Dank u.
Nou, daar gaat hij. Hopelijk zijn het alleen maar de boezies. En anders dan wordt het duurder. Bedankt voor het kijken naar deze best wel sneuwe vlog. Desondanks wil je me steunen door dan een duim omhoog om te laten weten dat je echt met me meeleeft. En abonneer je dan ook direct als je echt met me meeleeft. Laat je liefde zien. Doe een duim omhoog. Abonneer je. Want dit is natuurlijk... Niet best. Fuck, had ik mijn sleutels. Oh, dat mini is net. Bart! Oh, dat mini is net met donkere film.